onvoorstelbaar. Dit scenario, wie had het kunnen bedenken? Want wie had kunnen denken dat Go Ahead het dan toch zal flikken tegen Volendam? Ja. Ik had het eigenlijk niet bedacht. Ja, nee, laten we zeggen, de bloemen moeten naar Deventer. De bloemen moeten naar Deventer, want ja, zonder hun was het niet gelukt. Onwerkelijk, heel onwerkelijk. Geweldig. Echt fantastisch. Wat een wedstrijd, want het blijft heel lang 1-0. Ja. En dan denk je, oh jongens, hij zal toch niet hier vallen. Hè? Ja, goed, eerst zelf kregen we ook wat kansen tegen en moeten ze ook gewoon scoren. En het blijft 1-0 en ja, we moeten het gewoon veel eerder beslissen in de tweede helft. Maar het bleef lang spannend en gelukkig is het allemaal goed gekomen. En dan die wedstrijd daar in Deventer, want dat wordt dan uiteindelijk 3-1 voor Go Ahead Eagles. Je kon het merken aan het publiek, jullie wisten het hè? Ja, we merkten het. Dat vlak na rust werd het 3-1 geloof ik. En ja, dan is het afwachten of het zo blijft. Maar ja, af en toe even aan de bank vragen hoeveel staat het en het bleef gewoon 3-1. Dus we wisten als we nog één zouden maken dan was het klaar. Dus ja, het is geweldig. En dat duurde vrij lang Erik, voordat hij die tweede maakte. Ja, hoor. maar dat maakt niks meer uit. Mooi jongen, hey. Geweldig, geweldig. Prachtig. Mijn zwantje, mijn omgezet, ik mooi. Henk, de fliks het allemaal weer. Ja, leuk, maar dit werd nooit, hè. En we hadden er altijd in geloofd. Ik had er echt in geloofd. Onvoorstelbaar. Jongen, ik ging gewoon les van het hart. Van die sprint, je henne. Mooi jongen, die meesten zijn helemaal gek. Hier hadden we voor die een Cambuur. Hoppa.